Attentie licht, geluid, video, go! Manny, ik kan niet grappig zijn omdat ik mezelf niet serieus kan nemen. Ik zie jou niet meer als vrouw. Meertol, voor mij ben je nu actrice. Maar ze heeft het soort talent waardoor je naar haar blijft kijken. Maar wat jij Maurice vanavond hebt aangedaan op het toneel, dat kan echt niet meer. Waarom keren wij met z'n tweeën dat hele stuk niet ondersteboven? Dit hier, dat is alles wat ik heb. Ik haal mijn kicks uit spelen.